gesproken of Nee, niet? Ik heb jullie net niet gesproken. Dat vroeg je toch of niet? Ja, nee, ja, ik vroeg of je even wilde wachten op ons. Ja, Hè? dat is goed. Want of je het nou gelooft of niet, jij was de reden waarom we net uitstapten. Ik vond het al zo toevallig. Ja, waarom spreekt hij me aan, dacht jij? Nou ja, ik stond daar en ik dacht van, ik ga eventjes een Facebook live doen. Want het is lunchtijd en ik hoor net de klok ook hier 1 uur slaan. Dus ik dacht van, nou, de meeste mensen pakken om 1:30 pakken ze eventjes een pauzemomentje. En het viel mij op dat ik zo weinig mensen zag lopen. Een paar vissers, maar voor de rest helemaal niemand. Dus ik denk van, ik ga heel even live om mensen te laten zien wat voor mooi weer het is. En om ze naar buiten te brengen. Dus niet om de ogen uit te steken, maar van jongens, het is zo mooi weer. Ja. Geniet er even van. Want er zijn heel veel mensen nu buiten binnen aan het werk. En ik hoor van heel veel mensen dat ze zich stijf voelen omdat ze de hele dag in de verkeerde houding achter het beeldscherm zitten. En ga er heel even uit. Hè. Rek jezelf of geniet op het moment even van de zon. Dus ik denk van de natuur, dit is gewoon één groot cadeau wat we nu krijgen. Ja, en ga naar buiten en ik zit nog steeds, en jullie ook, vol in de zon. Je bent nu net een beetje het meisje op de steen in Kopenhagen. Maar dan, lekker hè? maar dan aan de Maas in Mook. Nee, ik zag je net hierdoor en toen was je aan de waterkant. En toen zag ik ook dat je een selfie stick of zoiets had. Bij me. Ja. Maar doe je dat vaker? Vloggen? Of, ja, op zich wel. Niet zo heel vaak. Maar ik vond dit een goed moment om weer eventjes na een tijdje weer live te gaan. Ja, dan krijg ik daar toch altijd wel leuke reacties op. Dat mensen zeggen van, hey, je was weer ergens op een mooi plekje aan het wandelen. En waar was dat? En misschien ga ik dat ook wel vaker doen. Dus het werkt ook heel motiverend als mensen zien. Ja. Omdat je op mooie plekjes aan het wandelen bent. En zo moeilijk is het niet, want je loopt eruit. En ik kom hier ook niet iedere dag. En ik zie daar een heel mooi strandje. Ik denk, oh wauw, leuk, een strandje. Dus je komt niet uit Mook? Ik woon niet in Mook. Ik heb 20 jaar geleden wel in Mook gewoond. Ik kom nu aan de andere kant van de Maas. Dus ik ben eigenlijk alleen maar langs de Maas hier aan het struinen. En ik ontdek steeds leuke plekjes en mooie plekjes. Dus je hoeft ook niet zo ver van huis om de mooie plekjes te vinden. Het is, zie je het, heb je er oog voor. En het is ook gewoon doen. Precies, ja. daar had ik het net met die andere mensen ook over. Het is maar net welke bril dat je opzet, hè? Ja, is ook zo. Ja, klopt. En jij bent een echt buitenmens? Ik ben een echt buitenmens. Ja, ik vind het heerlijk om buiten te zijn. En ik heb het ook echt nodig, ja. Heb jij een beroep wat dat ook toelaat? Klopt. Je bent boswachter! Nee, ik ben geen boswachter. Ik ben wandeltrainer en ik ben yogadocent. En die twee dingen die combineer ik in struin, of ook wel struinyoga. Struinyoga? Ja, dus ik ben aan het struinen. En iedereen kent natuurlijk wel het woord struinen. Ja. En het woord yoga ken ik ook. En het woord yoga ken je ook. En yoga heeft natuurlijk alles te maken met de verbinding met jezelf en verbinding met de natuur. En door te struinen, door te wandelen, ga je je eigen pad bewandelen. En ook onderzoeken en bekijken. En nog leuker, ik heb daar uiteindelijk een programma voor geschreven. En dat heet ook Struin. En dan gebruik ik de 6 letters van het woord struin in het programma. Zal ik heel kort uitleggen? Ja, is het een computerprogramma? Of wat? Nee, het is een wandel- en yoga-programma. Dus ik neem mensen mee de natuur in en dan laat ik ze ontdekken wat je in de natuur kunt ontdekken, maar wat je ook in jezelf daardoor kunt ontdekken. Want de natuur die helpt ons om dichter bij onszelf te komen. Hoe cool is dat? Ja, dus ik zoek de stilte op en ik zie ook de transformatie binnen de seizoenen. Hè. We zitten nu in de herfst. Eigenlijk is het ook veel te mooi, maar toch past het er ook helemaal bij. En dan hebben we de R van ruimte. Nou,
Kijk, de ruimte die je hebt om je heen, dat schept ook ruimte in je hoofd. De U? De U van ultieme rust, maar ook van uitdaging. Dus vaak hebben wij ook uitdaging nodig. Hè? Bijvoorbeeld een vierdaagse, hè? Dat is ook een behoorlijke uitdaging. Fysieke uitdaging. Oh ja, hallo. Kijk, leuk. Mensen die ooit in de uitzending gezeten Oh, ja. Kijk wat leuk. Ja. Dus ultiem, uitdaging, de Ja. I. De I staat voor inzicht. In jezelf ook. Precies. Ja. En de N is alomvattend, dus dat is de natuur. De natuur waarin we zijn. En daar heb jij je beroep van gemaakt. Ja, dat klopt. Wat ik mooi vind, is dat ik denk de meeste mensen die überhaupt weten wat yoga inhoudt een beetje. Is ook ademhalingstechnieken natuurlijk. Hè? Ja. Heel belangrijk om Klopt. een bepaalde rust te vinden. Is door ook meester te worden over je ademhaling. Ja, want we zien- Maar dat jij het naar een hele andere plek brengt. Naar een andere dimensie denk ik ook. Want yoga, dan denk je aan mensen in een zaaltje op een matje en iemand die daarvoor instrueert. Wat is nou de raarste plek of de opmerkelijkste plek waar je struin hebt toegepast? Eigenlijk overal, maar ik kom natuurlijk uit deze regio en wij hebben hier alles. We hebben het water, we hebben de weilanden, we hebben de bossen, de heuvels. We zitten in het rivierengebied, dit is de Maas, Maas-Waalkanaal. We hebben de Waal, nog een stukje verder de Rijn. Dus we kunnen struinen langs het Waalpad. Daar loopt ook echt een struinpad. En hier hebben we de heuvels. Dus het programma duurt ook 3 maanden. En in iedere maand loop ik in een gebied. Dus we lopen ook over de Mokerhei, langs Plasmolen, dus langs de stuwwallen. Ga ik echt helemaal in het hart van het bos. Ga ik echt de stilte van het bos uitzoeken. Ga je dan met de mensen op de grond zitten? We pakken ook wel stiltemomenten. Ja, dus ook stilzitten op de grond, maar ook gewoon in de ruimte de stilte opzoeken. Dus ik doe echt van alles. Hoe verhoudt zich dat tot jouw leven tot nu toe? Dat je in deze branche terecht bent gekomen? Ben je altijd iemand geweest die op zoek was naar rust? Of vaak is het zo dat mensen hele turbulente periodes in hun leven gehad hebben en dat ze daardoor iets anders zijn gaan zoeken? Ja, ik heb wel 25 jaar in het bedrijfsleven ook gewerkt. Dus ik weet heel goed hoe de hectiek daar ook is, zeker. Maar ik heb ook altijd wel de stilte in mezelf gezocht. Maar ik was altijd wel een fervent wandelaar. Maar ook wel flink van het sporten ook. Altijd druk. En eigenlijk de omslagpunt is gekomen toen mijn dochter geboren werd. En toen moest ik nog meer ballen in de lucht houden. En ik kreeg fysiek heel erg veel last van mijn gewrichten, van mijn schouder onder andere. En toen is yoga op mijn pad gekomen. En dat wandelen heb ik niet losgelaten, want ik vond dat elkaar heel mooi aanvulde. En van daaruit is ook die combinatie ontstaan. Ja. Hoe oud is je dochter nu? Mijn dochter is inmiddels 15. 15? Ja. Wandelt ze wel eens met mama mee? Nee, helemaal niet. Ja, dat is de puberteit, hè. Dus, ja. Oh, die fladdert en stuitert nu vooral? Ja, precies. Ja. Hoe heet ze? Romy. Romy. Heb je nog meer kinderen? Nee. 1 dochter. Oké. Ja. Maar wat vindt zij ervan, dat mama struint? Ja, zij heeft zoiets van, dat is jouw ding, zeg maar. En zij heeft ook haar sporten, haar eigen ding. Ja. Wat doet zij? Zij doet aan korfbal. Oké. Ja. Dat is totaal iets anders. Ja. Ja, maar ja, zo loopt het. Ik dacht, misschien deelt ze jouw passie voor de natuur? Nee, helemaal niet. Nee. Nou ja, misschien dat nog komt, je weet het niet. Ja, maar bij mij zat dat er altijd al in, vroeger. Ja. Nu ben je 20 jaar geleden ben je vertrokken uit Mook. Ja. Kom je hier ook echt vandaan? Ik kom uit Nijmegen. Uit Nijmegen. Ja.
Ben je nou vandaag even terug in Mook om weer al dan niet dierbare herinneringen op te halen? Nee, dat is niet de reden. Nee. Zijn ze er wel? Dierbare herinneringen aan Mook? Ja, ik heb niet zo heel lang in Mook gewoond, maar eigenlijk in het verlengde hiervan, hierachter heb ik ook langs de Maas gewoond. En ja, de leuke herinneringen die ik voornamelijk hier heb, Mook is vrij toeristisch. Wij hadden een kano. En wij konden met de kano eigenlijk het talud naar beneden laten glijden. En dan kon ik 's middags na het werk, gingen wij het kanaaltje in richting het eilandje een stukje verderop. En dan gingen we gewoon een rondje... Ja, dat is hier niet zo ver vandaan. Ja, gingen we een rondje kanoën. Is daar niet nog steeds een kanoplek waar ze veel met ja, kano's... Ja, dat klopt. Ja, en precies daarachter hebben wij gewoond. Ja. En over welke leeftijd hebben we het dan? Hoe oud was je toen? Toen was ik... Zo oud als Romy nu is? Nee, dat is een mooie rekensom natuurlijk. Nee, toen was ik al 30. Maar dat had wel iets avontuurlijks ook, hè? Met de kano het water op en dan naar een eilandje toe. En dan naar een eilandje toe. En wat ik ook heel erg, wat misschien ook wel leuk is, ik heb hier aan de overkant in Kuik, in Katwijk, heb ik gewerkt. En ik zei altijd tegen mijn collega's, ik heb de mooiste route naar het werk. Want ik ging namelijk richting het pontje. Dan ging ik met het pontje naar de overkant en dan fietste ik via de overkant en dan was ik al op mijn werk. Dus een hele toeristische route. Ja. Nou, hoe mooi is dat om op die manier naar je werk te kunnen gaan? En dat is nog steeds leuk voor jou om naar je werk te gaan? Ja, zeker.